Jonken de Nautische Mijl wie Dokkum ek het tafereel van een waterpolo-wedstrijd in Iepenwetter. De meesten, en in dit geval de man van waterpolovereniging De Granaat, namen het op in de waterpolo's van zwemvereniging Middelzee. Het is wel bijzonder dat deze wedstrijd hier in het Iepenwetter houden wordt, want normaal is het natuurlijk altijd in het mooie skinnerblauwe wetter van een zwembad. En het is wel zo dat dit eventjes wat meer aanpassingen vreegt, maar strategieën lukt het de man al hier heel erg goed en hij zit er echt heel volle wil in. Waterpolo, dat is geen tweede waterpolo. Oh, moet je zijn. Want waterpolo, dat is een sport waar je een echte man van wordt. Waterpolo.